eerst ga ik antilope carpaccio eten, dus ik ben heel erg benieuwd. Bed opgemaakt, super fijn. Ik ga nu proberen om een paar uur te gaan slapen. Weer aangekleed, tijd om te gaan landen. De vlucht was super. Ik heb redelijk goed geslapen. Ontbijt was ook heerlijk. En nu landen in Parijs.